Wil je hallo zeggen in de video? Hallo. Ja, dan moet je wel even komen. Hallo. Oké, dat was het. Like, abonneer mijn video. Precies. Hallo allemaal en welkom bij deze nieuwe video. Vandaag weer een hele leuke video, want ik ga allemaal favoriete make-up gebruiken vandaag om een hele make-up look te maken. Ik heb allemaal mijn make-up gevonden die ik echt heel vaak gebruikte in het begin van mijn YouTube carrière. Ik ben al op YouTube op 22 maart 2019 ben ik al 2 jaar op YouTube, dus het gaat echt best wel snel allemaal. En ja, ik had gewoon in het begin van mijn kanaal heel veel producten die ik nou eigenlijk bijna niet echt meer gebruik. Sommige nog wel, heel veel niet, terwijl ik ze toen echt super vaak gebruikte. Maar ja, hoe groter ik werd, hoe meer make-up ik ging aanschaffen. Dus ik heb even een paar oude video's terugbekeken en ik dacht echt bij mijn eigen, oh my god, sommige producten zijn zo cringe, maar ik ga ze gewoon vandaag weer gebruiken. Dus ben je benieuwd hierna, blijf me gewoon vooral kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. En het gaat vandaag, by the way, echt over mijn oude favoriete make-up. Dus niet gewoon zomaar make-up van eerst, maar echt mijn favoriete make-up die ik toen echt de beste vond. Nou, ik maakte mij in het begin ook heel anders op. Ik had een hele andere make-up stijl van hoe ik make-up deed. Het is misschien ook wel leuk als ik een video maak waarin ik me weer op die manier opmaak. Dus mocht je dat willen zien, laat dat zeker weten even in de comments. Ik ga vandaag eerst beginnen met primer. Nou, ik was voordat ik YouTube deed nooit echt bezig met skincare. Ik gebruikte amper dagcreme en dat soort dingen. Dus ik had altijd een super droge huid. Nou, onderhand niet meer, omdat ik nou wel mijn huid gewoon goed verzorg. Nou is mijn huid gewoon meer normaal en nog lichtjes droog af en toe. Maar toen was mijn huid echt super, super droog. Dus ik gebruikte heel vaak een primer, waardoor het allemaal minder droog werd, die echt heel dewy was en heel glowy. En een primer die ik daarvoor heel vaak gebruikte was de Kiko Radiant Boost Face Base. Dit is echt een hele goede primer. Ik vind hem nog steeds goed. Hij is ook gewoon nog te koop. Je had hem ook in een matte versie bij de Kiko. Maar ja, ik gebruikte dus altijd deze omdat mijn huid gewoon zo droog was. En ja, mocht je huid ook zo droog zijn, dan ik raad deze zeker gewoon nog aan. En hij is ook niet echt super duur of zo. Echt 6, 7, 8 euro of zo. Nou, dan foundation. Nou, het is echt hilarisch. Maar ik had echt in het begin van mijn kanaal 1 foundation. Echt eentje. Dus die gebruikte ik echt altijd. Ik heb zeker in mijn eerste, pak een beetje 40 video's echt alleen maar deze foundation gebruikt. Ik kreeg ook af en toe opmerkingen van, kun je een keer een andere gebruiken? Maar ik had er maar één en ik vond hem heel fijn. Dus ja, ik had niet echt de behoefte om meer te kopen. Nou, onderhand heb ik er al wel meer, omdat ik meer heb getest. Maar toen had ik echt alleen maar deze. En al mijn OG-abonnees die al abonnee zijn vanaf het begin, die kennen deze zeker. En dat is de Maybelline Luminous Foundation in de kleur 225. Dit is de Fit Me Foundation, maar dan de Luminous. Dus niet de matte, maar omdat mijn huid dus zo droog was, pakte ik van alles dewy. Dus deze is echt, ik vind hem nog steeds gewoon heel mooi. Hij heeft een mooie medium dekking. En hij is gewoon heel ideaal voor alledaags. En de kleur is ook echt perfect voor mij. Dus deze gebruikte ik echt iedere keer. Ik heb nou ook de matte versie. Ik vind die ook echt heel erg fijn. Die is gewoon lekker mat. En ja, nou kan ik iets meer matte producten gebruiken omdat mijn huid niet meer zo extreem droog is. Kijk, die combinatie met die primer en deze foundation maakt mijn huid heel dewy, heel veel glans. Ja, dat was toen gewoon echt altijd wat ik wou, want mijn huid was zo droog. Ik vind het nou nog steeds gewoon mooi. Het is gewoon lekker glanzend. Ja, als je echt houdt van mat, dan is dit alsjeblieft niet de combi voor jou. Nou, ik gebruikte toentertijd een concealer die ik nou nog steeds gebruik. Ik vind hem nog steeds toppie. Hij dekt goed. De kleur is heel mooi. Hij is betaalbaar. Ik gebruik hem tot de dag van vandaag wel wat minder. Ik wissel nou heel vaak af van concealer. Maar toen was dit echt mijn ride or die. En dat is de Catrice Liquid Camouflage Concealer in de kleur 020 Light Beige. Deze kleur is echt way too licht voor mij. Maar vooral toen, ik vond het echt heel mooi als het heel licht was onder mijn ogen. Nou ben ik daar een beetje van afgestapt. Nou hoeft dat niet meer echt per se, ondanks dat ik het nog steeds wel mooi vind. Maar toen echt, ik pakte super lichte concealers gewoon. Oh my god, het zit in mijn haar. Ik pakte gewoon af en toe echt zeg maar kleur 1. Dus gewoon echt de meest lichte, terwijl mijn huid is helemaal niet zo heel licht. Maar dat vond ik gewoon heel mooi. Deze concealer is nou nog steeds te licht voor mij. Maar ja, als je hem uitblendt, wordt het toch altijd wel weer een beetje mooier. En ja, echt tot de dag van vandaag is dit nog steeds mijn vaakst gekochte concealer. Ik heb er zeker al,
laat ik zeggen, 6 gehad of zo. En dat is echt heel veel voor mij. Nou, ik bake ook al echt vanaf het begin. En de losse poeder die ik toen heel vaak gebruikte, nou niet meer. Want op de een of andere manier werkt hij ineens niet meer voor mij of zo. Ik weet niet hoe het komt. En dit was ook mijn tweede potje. Ik had hem ook echt oprecht opnieuw gekocht. En dat is de Beauty Bakery Translucent Powder. Ik weet niet, in het begin was hij echt super mooi. Hij is gewoon echt heel wit. Er zat wel zo'n gaasje op, maar die haal ik er altijd af. Want ik wil altijd gewoon heel veel poeder pakken. Ik gebruikte deze dus echt heel vaak om mee te baken. Ik had ook helemaal een potje open gemaakt. Ik had ook in mijn video's verteld hoe fijn ik hem vond. Maar ik weet niet, na een tijdje of zo, het is alsof mijn huid hem gewoon niet meer accepteerde of zo. Hij was niet meer zo mooi smooth en het werd zo raar wit onder mijn ogen. Want hij is best wel wit. Maar in principe, ja, het ging altijd wel weg als ik het eraf haalde. Maar na een tijdje, ik weet niet, hij werd gewoon minder mooi of zo. Misschien dat als ik hem nu weer gebruik, hij weer gewoon mooi gaat zijn. Maar dat was, ja, waarom ik hem niet echt meer gebruikte na een tijd. En ik haal mijn beek er altijd meteen vanaf. Ja, kijk, nou vind ik hem dus ook weer niet zo mooi. Hij is gewoon, ik weet niet of je het goed ziet op beeld, maar het is hier zo wit. En je kunt mijn wallen er gewoon goed doorheen zien. Het is alsof je daar een beetje eraf gaat of zo. Of ja, ik weet niet. Je kunt gewoon, ja, het wordt hier gewoon letterlijk bij mijn wallen donkerder. En dat is echt alleen als ik deze poeder gebruik. Met een andere is dat niet. Dus ja. Ik sta nog achter mijn keuze om te stoppen met deze poeder. Nou, dan mijn neuscontouren en mijn gezicht. Een paletje die ik super vaak gebruikte. Je kunt ook echt aan het paletje zien dat ik hem super vaak gebruikte. Hij is echt helemaal vies. Is de Revolution Highlight en Contour Palet. Ik sta nog steeds achter dit paletje. Dit is echt een supergoed paletje. Hij is 10 euro. Ik ben hier soort van afgestapt. Want ik had toen het NYX paletje gehaald. Die is 20 euro en die lijkt heel veel op deze. Alleen een stuk groter. En op de een of andere manier ging ik gewoon toen steeds die gebruiken. Dus ja, ik ben er gewoon een beetje langzaam uitgegroeid ofzo. Het was niet per se een bewuste keuze, want ik vind hem nog wel heel mooi. Ik contourde altijd met deze kleur, dus dat ga ik nou ook weer doen. Ik weet niet eens of dit paletje nog wel te koop is. Ik had hem toen destijds volgens mij op Boozy Shop gekocht. Maar ja, het is al zo lang geleden, ik weet het niet meer zeker. Maar mocht hij nog te koop zijn en ben je op zoek naar gewoon een goed betaalbaar contourpaletje, dan raad ik deze zeker aan. En dan pak ik ook gewoon weer precies die kleur om hiermee te contouren. Mensen vragen ook vaak van waar deze kwast is. Dit is de Benefit bronzen kwast. Dan een beetje de neuscontour uitblenden. Nou, voordat ik de geweldige W7 oogschaduw primer had ontdekt, primde ik mijn ogen met iets anders. En dat is deze Emit Cosmetics Eyeshadow Primer. Deze is best duur, echt 20 euro, 25 euro. Hij lijkt heel veel op die van MAC. Ik moet zeggen, ik vind hem nog steeds gewoon een hele goede basis. Maar toen ontdekte ik die van W7 en die is ook een stuk goedkoper. En ja, toen gebruikte ik eigenlijk gewoon heel de tijd die. Maar deze gebruikte ik in het begin echt altijd. Hij is gewoon super mooi. Hij dekt heel goed en hij is ook licht. En dat is gewoon echt heel fijn voor onder oogschaduw. Zodat de kleuren gewoon beter uitkomen op je oog. Kijk, hij verlicht het echt. Zie je het verschil? Wat ik ook heel fijn vind aan deze is dat hij gewoon droog is. Dus je hoeft hem niet te zetten. Die van W7 is dus wel een beetje meer creamy. Dus die moet je wel altijd zetten met poeder. Maar met deze hoeft dat niet. In principe is deze dan iets beter eigenlijk. Maar ja, ik weet niet waarom ik hem niet echt meer gebruik eigenlijk. Het is gewoon alsof je gewoon na een tijd gewoon weer producten vergeet of zo, omdat je dan allemaal weer andere dingen hebt. En ondanks dat dan iets wel gewoon goed is, ja, ik weet niet, je vergeet het gewoon of zo. Oké, nou dan mijn Ride or Die oogschaduwpalet. Oh my god, dit is echt zo cringe. Dit paletje is zo slecht, maar ik gebruikte hem zo vaak. Oh my god. Dat is dit Revolution Awesome Eyeshadow Collection palet. Oh my god. Dit is zo'n slecht paletje. Oh my god. Dit is hem dan. Ik vond hem altijd heel fijn, want ik gebruikte vaak dit soort kleuren. En ja, zoals je ziet heb je er daar echt heel veel van. Ja, je had wel pigmentatie. Het was gewoon niet... Ja, het is gewoon niet echt geweldig. Vooral met wat ik in de loop der jaren allemaal heb getest. Nee, dit paletje is echt niet goed, mensen. Oh my god. Ik moet eerlijk beginnen, ga ik het zeggen? Ja, ik ga het gewoon zeggen. Paletjes die er zo uitzien met zoveel kleuren en heel betaalbaar zijn gewoon niet goed. Ik heb het gewoon gezegd. Ik heb het gewoon gezegd, ze zijn gewoon nooit goed als ze er zo uitzien. Als je zoveel kleuren kunt maken voor zo'n lage prijs, dan wordt er gewoon minder aandacht besteed per kleur. Waardoor over het algemeen de kleuren gewoon minder goed presteren. Dus ik adviseer zo'n paletje nooit, echt nooit.
Maar ja, ik ga er gewoon weer even een look mee maken. Ik maak gewoon een hele makkelijke look, want het gaat vandaag niet om de oogschaduwlook. Je kunt ook zien dat ik gewoon hier, gewoon deze is al gewoon bijna op. Gewoon zo vaak gebruikte ik dit paletje, oh my god. Nou, ik pak eerst deze lichte glanzende champagne kleur. En dan met een klein penseelkwastje doe ik dit zo onder mijn wenkbrauw. Ik moet wel zeggen, de kleuren die in het paletje zitten zijn wel mooi. Ja, alleen de kwaliteit is gewoon niet om naar huis te schrijven, wit wel. Oké, dan pak ik deze bruine matte kleur. Die kleur ziet er wel mooi uit voor in mijn arcadeboog. En die ga ik er gewoon zo helemaal in doen. Van buiten naar binnen. Echt, deze kleuren blenden ook gewoon echt niet mee gewoon. Kijk, het is ook gewoon op mijn oog gewoon een beetje paars in plaats bruin. Terwijl in het paletje is het gewoon echt bruin, maar oké. Deze kleur ga ik dan ook op mijn onderste wimperrand doen. Dan pak ik deze hele mooie glanzende gouden kleur. En die ga ik op mijn hele ooglid doen. Ik ga letterlijk deze ooglook gewoon zo houden met gewoon twee kleuren. Dit is gewoon een hele snelle, makkelijke ooglook. Kijk, ik vind het dus niet mooi dat nou die andere kleur paars is. Hallo, het moet gewoon bruin zijn. Wat erg. Nou, gelukkig is deze kleur wel gewoon echt goud. Het is toch wel fijn als de kleur in het paletje de kleur is op je oog. Snap je wat ik bedoel? En dan weer met die fluffy kwast. Ik heb er verder niks meer op gedaan. Blend ik het gewoon zo een beetje uit. En hupsakee, we hebben een look. Nou, qua eyeliner gebruikte ik altijd eentje van Essence. Ik was ook best wel goed in gewoon een wing maken. Ondanks dat de eyeliner die ik gebruikte niet echt heel makkelijk is om een scherpe wing mee te maken. Maar toch lukt het me altijd wel. Dat vond ik altijd wel fijn. Die eyeliner is wel uit het assortiment. Maar ze hebben er eentje die hem heeft vervangen. En ik heb de waterproof versie daarvan. En dat is de Essence Superlast Eyeliner. Dat is dus deze. Maar ik gebruik gewoon altijd de normale zwarte. Dit is dus niet heel puntig. Het is best wel bol. Wat het dus moeilijk maakt om een hele scherpe puntige wing te maken. Maar toch lukt het altijd wel. Ik vind hem ook gewoon echt prima. Het is gewoon een goede eyeliner. Dus ja, ik ga hem gewoon nou even gebruiken om een wing te maken. Oké, nou de wing is lekker heftig geworden. Was niet per se de bedoeling. Dit heeft de wing uitgekozen voor mij. Hij wilde gewoon vandaag spreken. Nou, qua mascara ook weer eentje die ik echt tot de dag van vandaag gebruik. Hij was al eventjes op, dus ik heb hem speciaal weer voor deze video opnieuw gekocht. Maar ik wilde hem sowieso nog halen, want hij is gewoon supergoed. En dat is de Essence, de False Lashes mascara, maar dan de roze. Zoals ik al zei, hij was dus op. Normaal, als hij op was, haalde ik meteen een andere. Maar sinds ik de Benefit Bad Girl Bang mascara heb, ja, die heeft echt de wereld overgenomen. Die is zo goed, tenminste voor mij. Want ik heb ook wel eens gezien dat mensen hem niet goed vinden. Maar voor mij is die echt zo mooi dat ik niet echt haast had om deze opnieuw te kopen. Ondanks dat hij wel heel goed is. Hij is ook super goedkoop, 2-3 euro. Essence mascara's zijn altijd wel een winnaar. Maar deze is wel echt heel erg goed. Je hebt hem ook in het groen. Die heb ik nog nooit geprobeerd, dus daar weet ik verder niks van. Maar deze roze, die gebruikte ik al vanaf het begin. Ook omdat ik toen financieel wat minder had dan nu. Was het gewoon heel fijn dat er zo'n goede mascara was voor zo goedkoop. Dus ik raad deze zeker aan. Ik ga even nep wimpers opdoen. Ik kom zo bij jullie terug. Oké, in plaats van te gaan zitten wachten en niks te doen op het drogen van de lijm op mijn wimpers, heb ik besloten om gewoon alvast verder te gaan terwijl die aan het drogen zijn. Hopelijk vergeet ik ze niet. Nou, bronzer. Ik gebruikte letterlijk elke keer dezelfde bronzer. Hetzelfde verhaal als met de Foundation Benefit Hoola bronzer. Ik heb hem dus nou eventjes hierin. Ik heb hem ook los, maar deze is al bijna op. Dus ik wil die eerst opmaken. Ja, dat gevallen. Hier is de Benefit Hoola bronzer. Ja, je kunt wel zien hoe vaak die is gebruikt. Ja. Ja, dat was heftig. Ja. Ik had echt een zware verslaving aan Benefit Hoola bronzer. Het was ook mijn allereerste dure bronzer. Ik vind hem nog steeds echt geweldig. Al moet ik zeggen dat nou MAC Give Me Sun het heeft overgenomen. Want ik vind die nog beter dan deze. En de enige reden daarvan is omdat die wat meer bronzy is en wat warmer. En die maakt mij dan wat bruiner. Ja, en ik wil gewoon altijd bruin zijn. Dat is gewoon wie ik ben. En deze doet dat ook wel. Maar deze is meer, ja, toch meer normaal. Gewoon een normale bronzer die je huid gewoon een beetje mooier maakt. Hij is wel echt geweldig. Begrijp me niet verkeerd, maar het is niet de MAC Give Me Sun. Wat wel beter is aan deze is dat hij geschikt is voor veel meer huidskleuren. MAC Give Me Sun is echt best wel donker. Dus als je echt licht bent, gaat hij te donker zijn voor jou. Voor mij is hij ook een beetje te donker. Soort van, maar ik vind dat gewoon mooi. Maar hij is dus gewoon vrij donker. Dus dat is dan weer beter aan die van Benefit. Voor blush gaan we nog even verder met deze. De Cheap Parade. Oh mijn god, ik vond deze was echt aankoop van het jaar, jongens.
Ik gebruikte ook als blush altijd deze California blush. Ja, sta ik nog achter die beslissing? Nee, ik vind Benefit een heel fijn merk. De bronzer is supergoed. Wenkbrauwproducten gebruik ik ook van Benefit. Ook weer vandaag gebruikt voor mijn wenkbrauwen. Maar deze blushes, nou, er is gewoon echt geen pigmentatie. En ze zijn duur, hè? Ze zijn duur. Ze zijn echt rond de, tussen de 20 en de 30 euro, 25 euro, 28 euro. Volgens mij gewoon 30 euro, I'm not sure. Maar ze zijn duur en ik moet echt 100 keer terug erin gaan om een beetje kleur ervan af te krijgen. Ja, jongens, jongens, jongens. Voor die prijs wil ik gewoon dat de blush zich automatisch aanbrengt. Dat ik niet eens iets hoef te doen. Nou, ik heb even mijn wimpers aangebracht en mascara onder. Echt deze ooglook, oh my god. Voor alle mensen die nou voor het eerst op mijn kanaal zijn. Echt, ik maak normaal betere ooglooks. Volg me op Instagram, daar zie je heel veel make-up looks die goed zijn. Wimpers zijn weer gewoon van de AliExpress. Ook dat doe ik al vanaf dag 1, vanaf video 1. AliExpress is de plug voor goede nepwimpers. Ik moet wel zeggen, ze zijn niet de beste. Maar ze zijn prima voor 2 euro. Eeuw ja. Nou, voor highlighter gebruikte ik altijd eentje van een meisje die ze gewoon zelf maakt. Toen had het nog een andere eigenaar, maar nu heeft een ander meisje het overgenomen. Het is de website heet nou aimsparkle.com of .nl en in het begin was het JIT Cosmetics. Ik gebruikte toen heel vaak haar highlighters omdat ze zo heftig zijn. Ze zijn zo mooi. Ik heb ze in dit magnetisch paletje zitten. Ik heb er hier dus 5 van haar. Deze is al bijna op, zo zie je maar weer welke ik het vaakst gebruik. Dit zijn 2 pressed glitters van haar, ook super mooi. Maar echt, deze zijn zo heftig en zo betaalbaar. Neem zeker even een kijkje op die site. Ik ga weer gewoon deze gebruiken. Ik moet wel even erbij zeggen, als je niet van heftig houdt, is dit niet de highlighter voor jou. Kijk, als ik zeg heftig, bedoel ik ook heftig. Oh my god, ik vond deze zo geweldig. Ik vind hem nog steeds geweldig. Kijk even hoe mooi. Dit is toch echt gewoon prachtig. Ik snap niet dat ik hem niet meer gebruik. Ja, ik snap het wel, want ik heb dus dit paletje, of wat het ook is, heb ik dus in de kast daar liggen, waardoor ik het dus vergeet iedere keer. Ik denk dat ik hem gewoon weer hier ga neerleggen, zodat ik het gewoon weer vaker ga gebruiken, want deze is wel echt de shit. Je hebt ook hier deze kleur, deze is wat donkerder, wat meer bruin. Deze is echt geweldig voor alle donkere meiden, echt mensen. Op mijn huid is hij te donker helaas, maar hij is echt super mooi. Dus ja, neem zeker even ook een kijk je daar. Ze maakt alles gewoon zelf. Dus ja, ik vind dat echt super knap. Ze zijn ook echt super mooi. Nou, voor de lippen had ik altijd een combinatie. Ik gebruikte altijd deze lipstick van Kiko. Dit is de matte collectie Velvet Matte in de kleur 301. Super mooie bruine nude lipstick. Die had ik echt super vaak op. Hij is ook echt veel gebruikt. Maar ik had niet alleen een droge huid. Ik had ook altijd hele droge lippen. Dat heb ik nog steeds. Tot de dag van vandaag heb ik super droge lippen. Dus wat ik dan altijd deed was nog een glossje eroverheen. En dat was deze vreselijke gloss van Kiko 3D Hydra Lip Gloss in de kleur 18. En ik heb het specifiek over de kleur 18. Deze glossjes zijn echt geweldig. Ik heb er hier echt veel meer. Maar deze kleur is zo bruin glitterig. En op de lippen is hij gewoon grijsachtig of zo. Echt, ik snap niet waarom ik deze iedere keer opdeed. Nou ja, ja, ik vind hem nou niet meer zo. Ik vind hem iets te grijs of zo. Hij heeft zo'n vieze, grijze nasmaak. Ja, en natuurlijk lijkt hij op de camera weer super mooi. Ik ben hier allemaal aan het vertellen hoe niet mooi deze is. Maar jullie zullen nou wel denken van, hij is gewoon mooi. Als fixing spray gebruikte ik ook altijd de MAC Fix Plus. Nou, de onderhand de Rose versie, die bestond toen nog niet. Ik had toen gewoon de normale MAC Fix Plus. Maar qua dit is niks veranderd. Ik vind deze super fijn. Nou mensen, dit was het dan. Dit was een make-up look met al mijn favoriete make-up van vroeger. Heel veel vind ik nog steeds gewoon super goed. Sommige waren, ja, vooral de ogen. Had ik iets van, waarom gebruikte je dat ooit? Maar ja, hoe meer je oefent, hoe vaker je make-up opdoet, hoe vaker je ook vooral andere dingen test, hoe meer je erachter komt dat iets anders eigenlijk toch niet zo goed was. En ja, voordat ik mijn kanaal had, gebruikte ik niet heel vaak verschillende make-up, want het hoefde niet. Door mijn kanaal heb ik dat moeten doen, omdat ik dus vaak reviews deed, dus ik moest steeds nieuwe make-up hebben. En doordat ik nou in deze tijd zoveel nieuwe make-up heb getest, zie ik ook dat bepaalde andere make-upjes, ja, toch niet zo goed waren in vergelijking met andere. Ook qua prijs, dat weeg ik ook altijd af.
Dus ja, ik heb nou toch wel iets meer ervaring qua make-up dan in het begin. Nou, vond je de video leuk? Vergeet vooral niet te liken en te abonneren. Natuurlijk, zo blijf je op de hoogte van mijn 2 video's per week. Elke zondag en woensdag om 1 uur. Af en toe ook extra video's als ik zin heb en tijd heb. En dan plaats ik hier weer 2 video's die je nu kunt gaan bekijken. Of je kunt even naar mijn kanaal gaan en een willekeurige video bekijken. En ik zal ook mijn hoofd hier neerzetten om makkelijk te kunnen abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel te zien bij de volgende video. Doeg!